weten allemaal dat de Porsche 911 een heleboel variaties kent. Maar de variaties komen nu zelfs zo snel dat de laatste editie van de 991 pas nu op de markt komt. Terwijl zijn opvolger 992 al een cabriolet en een coupé in de showroom heeft staan. Maar ik heb het op papier, dit is de allerlaatste variant van de 991, de Speedster. En dat is een vrij bijzondere naam die in de geschiedenis van Porsche een aantal keer is teruggekomen. Het is nog altijd een auto die je vooral gebruikt voor mooi weer, want er zit een tentje op. Maar dat tentje moet je voor een deel met de hand openen en weer sluiten. Dus er is wat werk. Daar zijn absoluut stappen in gemaakt. Want in het verleden was dat echt een soort action regenponcho die heel moeilijk op te zetten was en dan nog niet waterdicht was. Dat is nu voorbij, maar dit is nog steeds een mooi weer sportwagen. En een hele sensationele bovendien. Want als je deze auto heel kort zou moeten samenvatten, dan is het eigenlijk een 911 GT3 cabriolet. Dat is namelijk de motor die je achterin vindt. De 4 liter 6 cilinder boxer zonder turbo's. En hij is niet helemaal hetzelfde. Hij heeft een nieuw lichtgewicht uitlaatsysteem met partikelfilters. En ondanks dat partikelfilters is het toch 10 kilo lichter. Er zit een hoge druk injectiesysteem in. Nu 250 bar in plaats van 200. En hij heeft 6 individuele gaskleppen voor een betere gasrespons. Dus op het moment dat je op het gas drukt, dan is er niet één centrale klep die open gaat. En dan moet de lucht daar naar binnen en dan komt het bij de cilinders. Nee, er zitten 6 kleppen direct bij de cilinders. Als je gas geeft, gaan ze open. En meteen is de lucht er. Dus de motor reageert vinniger op het gas. En nou heb ik wel eens GT3 gereden. En ik kan me echt niet herinneren dat ik toen dacht, ja, goede auto. Jammer dat hij zo loom op het gas reageert. Nee, dus of dit echt beter is en hoeveel procent dat dan is, ik durf het niet te zeggen. Maar het is waarschijnlijk zo'n getal waarvan jij en ik denken, dat is toch eigenlijk heel weinig. En waarvan een Porsche-engineer echt heel erg opgewonden raakt. Hoe het ook zij, als je dit ding gas geeft, Man. Het is net alsof je een bom achterin hebt liggen die gewoon wacht om te exploderen. En dan naar die rode lijn toe te gaan. En die rode lijn, GT3 motor, geen turbo's, die zit bij 9000. En dat klinkt, als niets wat je ooit in je hele leven hebt gehoord. Het is zo'n waanzinnig sensationeel apparaat dit, dat het eigenlijk verboden zou moeten zijn. Man, wat een geweld. En het is ook een motor die echt wel heel veel aandacht van je vraagt, want erin, er gebeurt relatief heel erg weinig. Het is pas als hij bij de 6 is dat hij echt wakker wordt. En dan dat stuk tussen 6 en 8,5, dat is gewoon één grote orgie van kracht die je hebt. En daarna zwakt hij af. Dat voel je wel, dan stort het vermogen echt een beetje in. Maar het geluid is dan nog steeds zo sensationeel. En door die partikelfilters is het minder hard. Maar omdat je open zit, is het zoveel intenser. Als je langs een muurtje rijdt, dan hoor je van alles galmen. En het, ja, dat is wel een feest. Je hebt alleen maar een handbak. PDK is er niet. Dat past bij het puristische, waarvan Porsche zegt, het is een speedster. Puristisch, Spartaans. Ja, dan past een handbak daar goed bij. Maar dat betekent wel, ja, je moet echt heel erg alert zijn. Je moet hem werken. Je moet hem in dat juiste toerengebied hebben. Maar oh, wat is het dan een feest. Wat is het een spektakel. Het onderstel leent eveneens heel erg veel van de GT3. Dus je hebt actieve motorsteunen. Elektronisch aangestuurd sperdifferentieel. Adaptieve dempers. 500.000 sensoren. De keramische remmen zijn zelfs standaard. Maar ja, hij is wel 50 kilo zwaarder dan een GT3. Nou is dat op zich niet zo heel erg. Maar het dak is er natuurlijk ook vanaf. En daar wordt hij niet stijver van natuurlijk. En dat merk je. Hij is wat minder fel. Met name bij het insturen in krappe bochten. Dan zit er heel even een soort twijfelmomentje in. Dat is heel licht. Maar dan merk je dat hij een klein beetje stijfheid mist. En hetzelfde geldt als je over slecht wegdek gaat, met name in een bocht. Dan voel je heel even een klein beetje flex in dat chassis. Het is niet heel veel, maar wel net dat stukje wat er bij een GT3 coupé natuurlijk niet is. Dat gezegd hebbende, het is natuurlijk niet een of andere spons waar je in zit. Hij is nog steeds, ja, best wel heel erg stug. En als je dan wat dieper gaat zoeken, gevoelsmatig zit er wel, er zit een twijfelmomentje, maar als hij eenmaal ligt, ja, dan ligt hij. Pilot Sport Cup 2 banden, dus dat zijn ook echt van die semi-slicks die je warm moet hebben. Maar hoe meer je hier eigenlijk mee gaat doen, hoe
dieper de put van zijn capaciteiten toch elke keer weer blijkt te zijn. En dat is wel, samen met die motor, het is echt een super sensationeel, Spartaans, puristische auto. En dat is precies wat een speedster zou moeten zijn. Wat de eerste 356 speedster ook was, bedacht door Max Hofmann, de Porsche importeur van Amerika. Uitgekleed, lichtgewicht, Spartaans. Dit is veel meer een speedster dan zijn voorganger, de 997. Waarvan mijn collega Stefan Vermeulen toen al terecht zei: het is onbegrijpelijk dat die auto er alleen maar met PDK was. Nu pas als je de handbak rijdt, snap je, ja, dit past zoveel beter bij die auto. En dat maakt dit een veel waardiger interpretatie van het speedster concept. Het enige wat eigenlijk ontbreekt is een betaalbare prijs. Want ook dat was het idee. We halen alles eraf, stoppen de basismotor erin. De 356 Speedster had, ik geloof, 60 pk. En dan is hij bereikbaarder voor een grote massa. En ja, dat kunnen we van deze auto niet zeggen. Ten eerste, er worden er maar 1948 gebouwd. Als verwijzing naar het bouwjaar waarin de 356 op de markt kwam. En hij kost 3,5 ton in Nederland. En ja, dan kun je de vraag stellen, is een auto dat waard? Nou ja, nee, dat is hij niet. En dat is hij niet, omdat in Duitsland kost hij een ton minder. De rest is belastingen. Dus nee, hij is het niet waard. Maar mocht je deze auto toch hebben gekocht, mocht je een van die 1948 gelukkigen zijn, kan ik je bijna garanderen, desondanks, je gaat je niet genaaid voelen.